I'm just a man, born in a world of sin. I'm just a man who died and was born again. I'm trying to let go of my wrongs. Lord, I'm just a man. I'm trying to let go of my wrongs. Lord, I'm just a man. God knows I'm trying the best that I can. God knows I'm trying the best that I can. I'm trying to let go of my wrongs. Lord, I'm just a man. I'm trying to let go of my wrongs. Lord, I'm just a man. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. Not perfect, though I try to be. I'm not perfect. Open my eyes to see what I don't see. Give me your light to be where I should be. Open my eyes to see what I don't see. Give me your light to be where I should be. I'm just a man, born in a world of sin. I'm just a man who died and was born again. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. I'm not perfect, I'm not perfect. Have mercy on me. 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 Yeah, man. Adisi ay go gidem bus konde sama pomi. Lowe mampasu ang adengi. Ang adeng foto ninge. Sabi sama na yu ay nya Bible. Oh man, ukon jawe tide mawande ye kombi wogwe Jerusalem japasheko ausaka ko angade nen kuden twalufulo sikibina den twalufudo me wanyu meke moiti mapayo meke moiti so me wanyu meke moiti fayo meke moiti Johnson de mitaki ujawe analemele Deuteronomie 28 vers 64 gesoi wie misa panyayo na mindi fudentawang fuang kababisi fugonta puye uteke ataka babisi vers 68 gesoi wie abejo chawa ngasipigwe
Da yo se li weke safu, giden safu masa. Mi wanyu meke moiti. Fayo meke moiti. Mi wanyu meke moiti. Fayo meke moiti. Aso den chawi panyangwe ala se efugo tapu de chawi chainya mekan ala ne konde langa chaini sana konde so what the baka pikin fu Israel so make muito tisaja. Santa Futego Membia they know you musabi taki mole Santa Sigi fide you sadu ala you oko di you abi fudu. Yeah no madufu sebi day tatina saba day asaba day fu itata ni mekabi natapa day day ya muduna wang no one sani ni sabi na wawoko no ya mudeno you anga you he also let's take a day because it's day gadu make a hey man go on tapu anga se ala sani jaini ala de fisi de meti dem fotu de fefe de makizita ne halos to tapa saving day ne make a say gang ne apojensa saba ole Santa Futego Sabadei ole Santa Futego me poti awa hei pesi yele si peka day ya do you egi woko na mi Santa day my angi fa day do for you sa holen a Santa day for God na wa heavy day yeah Sunday for you do you egi woko sai be gwenti do angi for me sani sai be gwenti tu no ya mutaki yo me la lo sani sai be gwenti taki tu tapa day day da me make you fende sai be angi fu me make you do na day pesi me poti futu a hey go oh volimi day Santa me make you nyang tu one piece fa gudu fu Jacob oh mi wani yo ya comandelia so for you something ya libi di sababi ole Santa Futego ole Sabadei ole Santa Futego ole Santa Sabadei ole Santa Futego ole Santa make you aka na de pesi make you aka me poti on hey pesi me make you aka na de pesi make you aka me poti on hey pesi me make you aka na de pesi. Oké, shalom. Voude foutang hier op YouTube. Ik hoop van goed. Mijn beeld schreef het op YouTube. Het is niet 100%, want iemand is vergeten
om de camera goed in te stellen. Iemand is vergeten hoor, en dan zat hij gewoon een half uur naar muskieten te kijken. Maar ik hoop dat het goed is met je. Dat de Allerhoogste je gezegend heeft. Dat kan kibrit you en bless you. We hopen ook dat Elohim sa tjarwi in een woord toe. Dat alle de woorden voor mij tongen en de praxerif mi atimag de welgevallig. We hopen dat je bij een blessie wiki. En dat je mocht volgen de actualiteiten. Want dat we doen ja tapu a stream disi. Als je live kijkt, prima. Als je achteraf komt en kijkt, ook prima. Weet je wel, scheiding komt tussen ze doet tapu Facebook en hier. Zodat we ook op YouTube geen recycled content hebben, maar ja, een programmering die nieuw is en apart is. En te zijner tijd, we put ook toe de stream voor een Facebook pagina Hebrew. Mike, ik hoop niet dat je het erg vindt. En ja, kan de ook toe andersom. We sapoti a stream DC. Go put op Facebook, tap a Hebrew Mike page. Voor deze maar die one looking, tap Facebook. Want ik begrijp dat het niet voor een ieder even makkelijk is om YouTube te bekijken en anderen juist Facebook. Vandaar. Nou, wat we gaan doen, na lukken de actualiteiten, want je volgt de actualiteiten, wanneer of nou wanneer a hertori voor een oorlog tussen Rusland en Oekraïne, als het een oorlog is. Wij weten dat we niet zitten in de kringen van de beleidsmakers, de regeringen die aan de macht zijn. We weten dat we niet in depth kunnen gaan in bepaalde dingen en het ook niet 100% zeker en juist kunnen hebben, want unos don't dappen. Uno ben denk tank, uno ben denk planning of de man. Dus we kunnen slechts analyseren wat we zien en uitspraken doen of gevolgtrekkingen maken. We volgen op zo actualiteit, maar ik wil tenminste 2 dingen halen uit dit boek. Hele fijne letters hoor. Me denk ik dat ik bij een soort pocketboek. Maar de letters zijn nog net te lezen voor mij, van mijn granigwe. Dat boek heet The 13th Tribe. Je sapa nazi Israël op 12 stammen. Dit boek heet niet zomaar The 13th Tribe. De 13e stam. Dit boek gaat in een hertorie voor dat volk dat zich Jood noemt. Dat volk dat bekend staat als de Joden. Deze worden, tenminste door de schrijver Arthur Koestler, betiteld als de 13e stam. En manga yusabi taka stam, osofu Israël op 12 stam. Oké? We gaan ook een beetje kijken, dus we lukken historische sani. Pe a 13e stam die smopo des maar die wisapti de lekidenjo. Pe denk mopo van waar zijn ze? Wat is hun historische naam of namen? Hoe is het een beetje gegaan? We gaan gewoon skimmen in het boek. Dan moet lezen wat toe fragment giu. Bakateo luku wap die actualiteit voor Shisai psa in agrontapu. We zullen zien dus wie deze 13e stam is. En if ting de wie gegund, dat we look op zo ook toe asani voor DNA. Dit boek gaat ook hier nou, look wat toe artikel denk ik ook. Maar we gaan kijken naar DNA. Voor de mensen die DNA willen hebben als bewijs van wie ik ben. Om te vergelijken met deze 13e stam. Om dan te zeggen, nou jouw bloed komt overeen met deze 13e stam, dus je bent Jood. We lopen DNA even. Dat wetenschap tegen wie voor DNA voor een 13e stam, desma die ekari des refi Jood. Lik
van de Bijbel tegenwie, dan open ik de Bijbel met u en u met mij in die Openbaringen 1 vers 1. En waarom begin ik vers 1? Voor verstaan. We moeten begrijpen. We moeten iets begrijpen. En wat we moeten begrijpen is dat het boek Openbaringen van het begin tot het einde een openbaring is. Het is een openbaring. Je weet iets niet en nu moet je het weten, want het wordt je geopenbaard. Door wie en waarom? Openbaringen 1 vers 1. Openbaring van Jezus Christus. Welke God hem gegeven heeft om zijn dienstknechten te tonen, hetgeen weldra moet geschieden. We kiezen boek disi, wie leki den dienstknecht voor sabi, sabopsa ini a historia. Dit boek Openbaringen is gegeven, niet als mooi, maar om te weten wat zou gebeuren, wat zal gebeuren en wat nog moet gebeuren. If it makes any sense. En natuurlijk ook voor zijn historia. Openbaring van Jezus Christus, welke God hem gegeven heeft om zijn dienstknechten te tonen, hetgeen weldra moet geschieden, en welke hij door de zending van zijn engel aan zijn dienstknecht Johannes heeft te kennen gegeven. Deze heeft van het woord Gods getuigd en van het getuigenis van Jezus Christus alles wat hij gezien heeft. Wat heeft de apostel Johannes gezien? Wat is de openbaring van Jezus Christus? Sabi wanitak umu sabi e umu shi. Wapisi historia. Er zijn mensen die de profetie willen bestuderen. En slechts enkele delen van de geschiedenis nemen of krijgen, om daarna aan de hand van dat deel die ze nemen of krijgen te zeggen, we weten alles van de profetie. Net niet, want je neemt of je krijgt wat men vindt dat je krijgen moet, of je neemt wat je vindt dat je nodig hebt. Maar een boek Openbaringen en het heel Bijbelboek is een totaal pakket. So een boek Openbaringen, to stick with Revelations, is niet bij hoofdstuk 14 belangrijk hoor. Of bij hoofdstuk 13. Of bij hoofdstuk 12. What about hoofdstuk 11? What about hoofdstuk 16? What about hoofdstuk 2? Je skimt erover. Je leest iets, je leest een paar dingen, je skimt erover, want voor jou is belangrijk de eindtijdboodschap. De tegenwoordige waarheid. De tegenwoordige waarheid, wat is de tegenwoordige waarheid? Ano kan de want tegenwoordige waarheid zonder bepaalde elementen. Sagga de openbaring die je ook, maar je wil je niet in verdiepen. Of je kan je niet in verdiepen, want je krijgt het niet. Het wordt je niet. Dan vestig je aandacht op deze aandacht. En het is dat we samen willen zien wat de openbaring van Christus vanavond in dit licht, in het thema ftide, in een les ftide, wat tegono. Mek we zien sa Christus openbaar in hoofdstuk 2 voor openbaringen en vers 9. Zie je, je kan gaan en uit het hoofd zeggen wat in hoofdstuk 14 staat, de drie engelen boodschap. Ik had eigenlijk zei knap in openbaringen 18, ja, de val van Babylon en gaat uit haar mijn volk. Ik had eigenlijk in hoofdstuk 22, nieuwe hemel en nieuwe aarde. Maar wat is in openbaringen 2, vers 9 geopenbaard? Wat is in openbaringen 3, vers 9 geopenbaard? En als het geopenbaard is, waarom is het geopenbaard? Wat voor belang heeft het? Waarom moet je het weten? Waarom zou het geopenbaard moeten worden? Zij moest doen aan informatie dat die. Is het dat je het niet hoeft te weten? Is het dat het van minder belang is? Is het dat het niet toedoet? Nee. Nee. Het is geopenbaard en het zou gebeuren in een tijd van de geschiedenis. Wat is geopenbaard? Openbaringen 2 en wel vers 9. En dit zijn rode letters in
misschien jouw Bijbel, niet in alle Bijbels, rode letters. Wie is aan het woord? Christus, Jezus, Yasha, Yashaya. Christus de na a woord, na etaki. Openbaringen 2 vers 9. Ik weet uw verdrukking en armoede, gericht aan Smyrna, en armoede, hoewel gij rijk zijt, en de laster van hen die zeggen dat ze Joden zijn. Het is een lastering. Futak Yunaju. Het is een lastering. Futak Yunaju. En de laster van hen die zeggen dat ze Joden zijn, doch het niet zijn, maar een synagoge des Satans. Het is een laster te beweren dat je Jood bent, terwijl je het niet bent en je weet dat je het niet bent. Wat is een laster? Een laster is een grove leugen. Waarom staat het in het boek Openbaringen? Waarom moet het de wereld geopenbaard worden? Zijnde omusabab chimpisan disi awansen disi. En ik weet, schreef aan de engel der gemeente te Smyrna, dit zegt de eerste en de laatste, Christus, die dood geweest is en levend geworden. Ik weet uw verdrukking. Wie is in verdrukking? Zijn volk Israël. Ik weet uw verdrukking en armoede. Wie zijn armoede? Zijn volk Israël. Hoewel gij rijk zijn, ze zijn gezegend met al de beloftes en de geboden en de inzettingen en de wetgeving en de eredienst en de koninklijke stoel. Ze zijn rijk, maar beseffen het niet. Ze zijn van Gods wegen rijk, doch ze lijden verdrukking en armoede. En de laster van hen, er is dus een hen ergens, want groepus maar ergens, een volk, een natie, die zeggen dat ze Joden zijn, doch het niet zijn, maar een synagoge des Satans. Het is geopenbaard, beste mijn volk, met you, dat we volk ook die het tak dena you, en you odin verdrukking. Mi volk odin verdrukking, en armoede, terwijl wat tra volk et jari aning tak dena you. Waarom is dit geopenbaard? En men zegt, bij 2 en 3 getuigen staat een zaak vast. Dat is herhaald in Openbaringen hoofdstuk 3 vers 9. Waarom? Gado bevindt van nodig voor openbaar dis gagrond tapu en volk in Ching van wat er gebeuren zou in de geschiedenis. Wat er gebeuren zou ergens in de geschiedenis. Waarom is het geopenbaard? Doet het ertoe? Of is het niet belangrijk? Moet je dit niet weten? Is het niet deel van de profetie? What's up? Ik lees vers 9. Zie, ik geef sommigen uit de synagoge des Satans, van hen die zeggen dat ze Joden zijn en het niet zijn, maar liegen. Ze liegen dat ze Gods volk zijn. Zie, ik zal maken dat zij, deze mensen die liegen dat ze Gods volk zijn, de Joden, de volksgenoten van Jozef, volksgenoten van David, volksgenoten van de discipelen, volksgenoten van Christus, volksgenoten van Paulus, naar het vlees. Ze liegen dat ze het zijn. Deze zullen moeten komen en zich nederwerpen voor uw voeten en erkennen dat ik u heb lief gehad, niet hun. Het is geopenbaard dat het zal gebeuren. Men zal komen en zich nederwerpen aan de voeten van het volk Israël, het volk van Christus, door een andere natie van hen die zeggen, wij zijn Joden, doch ze liegen. Het is niet zo. Ze zullen nederwerpen en beamen. Gadobelop uno. Waar laat dit je denken? Dit laat je denken onder andere aan Romeinen hoofdstuk 9 vers 13. We nemen een Bijbelse aanloop, want we gaan in een current situation, zijn naar Balkan regio.
tussen Rusland en Oekraïne. En dat we gaan een laagje more diepi. En we proberen te verdiepen een laagje voor een current situation naar de 13 tribe. Waarom gebeurt dat wat daar gebeurt? Waarom? Sana historisch context. Want dat is toen los mij veti. Maar is het zo? Is er een geschiedenis waarvan we niet echt op de hoogte zijn? Ja, er is. We beginnen in een Bijbel dat we go know tena historia in a heden fuluku saipsa. Dat proberen we te doen. Romeinen 9 vers 13 zegt, o zo bekende tekst, of misschien niet zo bekend voor u. Gelijk geschreven staat, Jacob heb ik lief gehad, maar Esau heb ik gehaat. Dit volk zal komen, zich nederwerpen aan de voeten van het volk van God en erkennen dat de Heere dit volk, de Israëlieten, heeft lief gehad. Nou, we gaan in Deuteronomium hoofdstuk 4. Zijn de Christus openbaar zoals Sani. Dat we een volk bode die elite dat dena people fugado. Zijn de, waarom is het belangrijk? Waarom is het belangrijk om dit te openbaren? We lezen in Deuteronomium 4. En dan we lezen, dat is dus vers 32. Want vraag toch naar de dagen van het verleden, van voor uw tijd. Punt. De rest mag u lezen. Het advies hier gegeven, actie. Onderzoek deze niveau fosjuting. Vraag, zijn de jong actie? Dus als iets geopenbaard wordt, dan is het dat je weet. En als iets je niet duidelijk is, dan moet je vragen en onderzoeken opdat je weet. En als je weet, mag je verdiepende vragen stellen. Oké, maar wat is precies sana dipifatori disi? En zijn de mim saben zijn daar belangrijk? Waarom is het belangrijk? Oké, dus actie voor het ding fos juting. Deuteronomium 6 vers 7 zegt het zo. Deuteronomium 6 vers 7. Gij zult het uw kinderen inprenten en daarover spreken. Wat moet je je kinderen inprenten? De wet, de geboden enzovoort. Maar ook toe aheri historia zijn de pkin disi, nanga volk disi, moest Libi een bepaalde Libi volgens de geboden, wetten en inzettingen. Actie voor den day voor before en prenten je pkin in de sani disi, a kennis disi, a knowledge. Wat nanga knowledge, je eknapu 4 op je poten. F-I-E-R. 4, stevig op je poten. Je weet en je manoeuvreert. Je weet en je manoeuvreert. Oké. Dus Christus openbaar wie wat people bode die etakitak den hadju madano ju. En terwijl de taki den hadju people da pina en in verdrukking. Het is geopenbaard, de Bijbel is openbaar, Christus is openbaar, wat zijn juno. Terwijl a people etaki den hadju, de lei dano ju. Terwijl de tak zo bewerso, a people fugado, a werkelijk people, de in verdrukking en in armoede. Doch ze zijn rijk, maar ze weten het niet. De kiesie, de positie, de voorrechten, de jeetori blessie. Maar de no sabi. Dit volk, Openbaringen 2 vers 9, 3 vers 9, is een liegend volk. You caught that? Nou, een nazi die elei. Yung bung na inilei. Yung abi machtsmiddelen althans, voor verkondigen ladies in a hergrondtapu, voor a grondtapu no bribi alei voor you. Ze liegen. Nou, een volk die elei. De lei zodanig dat a hergrondtapu brief ding. Ze zijn bedreven erin. Ze zijn master erin. De ab cum laude bachelor, doctor randesgraad naini. In de leugen. Oké. Nou lees al woord op Kinso.
Da we going wap ki historia wap kinso. Da we luku kinso. Wap filmpje die dit op mi Facebook pagina. En we share gewoon een screen. We share een screen voor me. Dat mijn Facebook. Dat we proberen voor luku wap ki uitleg. Voor een situatie. Na ini a Congres de Kari. Oekraïne en Rusland. Wat gebeurt daar precies? En wie heeft het met wie? Wat gebeurt daar precies en wie heeft het met wie? Sana historia fasani, oké. Ja, even doorscrollen, jongen. Ja, nee, dat is het nog niet. Ja, hier. En dan moet share screen. En dan kijk je mee, oké? Kijk even mee. En dan make you see a video this. Oké, laat me het even op pauze zetten. Puro adati. En dan moet ik even nog dit doen, denk ik. Oké. You got Ukraine, you see you got the Black Sea, right? You see all that right above the Black Sea? Hey, is Russia wrong in this whole conflict against Ukraine? I think we gotta pull back and take a bird's eye view of who they're fighting. All right, you see we got Ukraine, you see you got the Black Sea, right? You see all that right above the Black Sea? See, notice the location of Ukraine, right? Uh-oh. That's the land of the Khazars. You know those Khazars, right? I mean, you're familiar with the Khazars you know the Khazars who in the 9th century converted to Judaism? You know the Khazars, the Caucasians from the Caucasus Mountains? Oh, you know, Japhet's descendants. Yeah. That's the same people who moved down to Israel. See, so isn't it shocking that you haven't really heard much about Israel when that's their homeland? The Kazarian Jews. Ukraine is the Khazars. It's the Caucasus. It's the original Caucasians who converted to Jews and then moved down to Israel and called themselves Israelis and Jewish. But I'm surprised that we haven't heard nothing from Israel when that's their homeland. The plot thickens. And racism in Russia was against those people of the Caucasus. Those Khazars. They never liked the Khazars. Oké. Abrada leg je uit op Chinso. Abrada make you see een bepaalde link. Neem taki inderdaad maar een boek dape. The 13th tribe. Wat legt hij uit? Wat heeft die meneer uitgelegd? Een gebied in Sandefit no. Rusland, Oekraïne. Na originele tape. Fudes ma di etakitak dena ju. Maar dan no ju de lei. Kazaria. En wat nog erbij? Desma die mek war no nga desma fu Oekraïne. De zogenaamde Jew, maar de lei. De Russen nooit die belobby a nasi fu people disi. De Russen nooit die belobby a groepus ma disi. Nooit.
Wat vijandschap dit tussen de toevallig die zie. De Kazaren zijn kardes revi nou ju. Nanga de Russen. Google voor jezelf een keer. De Bolshevik Revolution. Google voor jezelf dat een keer. En onderzoek. Sumakiri, een keizer, een familie, een keizerlijke familie voor een Russische, een Russische keizerrijk. De Kazaren. De zogenaamde Zionisten. Zij zaten erachter. Zij zaten achter de Russische revolutie. De Bolsjewieken-revolutie. De kiri aher keizerlijk gezin. Ding oppo en bedenk a communisme. En alle desma die bedien a communisme nanga likwang pion, hoofdpersoon, na Kazaren. Wist je dat? Oké. We kijken naar straks de 13e stam. Maar Israël op 12 stam. Dat wil zeggen dat wie zijn deze mensen precies? Dus voor de sma die actie me, heb je DNA? Heb je een DNA, broeder? Molafu. Want we gaan kiezen in een DNA. We lafu voor luku a DNA voor a groepus ma die you ekarju. We gaan kijken. Zijn de resultaat voor DNA-onderzoek wijzen uit voor de smadici. We lafu, ik ga lachen. Ik ga je uitlachen. Want in een herstelling stations ma poneerbom. Surinamers zijn, of Marons dit aquí, zijn bijna 100% puur Afrikaner. Dan weet ik oké, je tak bijna 100% puur Afrikaner, toch? Dat wil zeggen, het DNA van de hele groep, nou een familie, dat we lukken dadelijk, desma die de in een natie akondre Israël, sang wetenschappelijk onderzoek voor DNA voor dentaki. Dat gaan we straks doen. Dus daarom, zonder voet voeren in zo'n discussie, met lafu bepaalde maar die want doen kon niet, maar ze lezen niet. Zo kogo in een overzicht voor het nieuws voor de afgelopen dagen. Daar heb je overzicht van het nieuws met dit op de website nu.nl algemeen. NAVO, Noord-Atlantische Verdragsorganisatie, is bang voor hardere oorlog. Mariupol waarschuwt voor vernietiging havenstad. Oké, NAVO zegt dus, hoe vrede taka oorlog ook moro bigi, moro heftig. Want die meneer daar in Rusland, in Moskou, die Rus, RUS, aning Rus naf wamang. Ama die stichte hier nazi voor people die zie. Something Rus. Nou, even vergeten. Dus de Russen, nou een bepaalde volk. En een volk die zie, wel ook wel map dadelijk. Een volk die zie, bij de buren voor een volk die later kon schrijven, maar hun echte naam zijn de Askenazis. Over het algemeen. Maar in een kingdom dat in Europa bij de betang, het was het Kazarenrijk. Kazaren. Maar een historia o lerunu, en dit boek gaat in historische bronnen van christenen, moslim, de Ottomaanse Rijk, Turkse Rijk. Etra bronnen, fusoriu, sapsa ina geschiedenis naar de Kazaren. Wat is met ze gebeurd? Wat is met ze gebeurd? Oké. Straks kijken we naar een 2-3 minuutjes filmpjes voor die een overzicht. Wat is met de Kazaren gebeurd? En dan zullen we zelf lezen. NAVO bang voor hardere oorlog. Mariupol
waarschuwt voor vernietiging havens. Dat zijn dus maar 50. Mensen kunnen het niet volgen. Ik kan het ook even niet volgen. Rusland gebruikt volgens VS steeds grovere oorlogsmethodes. Look who's talking. Amerika. Look who's talking. The last person to speak should be Amerika. The last person to speak should be the United States of America. They yeah, they had better just keep shut and hide somewhere and act busy with something else rather than to speak. Want de laatste volk sa mustahi over oorlogsmisdaden en oorlogsmethoden is Amerika hoor. De laatste. Oké, maar Rusland gebruikt volgens VS steeds grovere oorlogsmethoden. Rusland blokkeert Facebook en weer Twitter na acties vanuit platformen. Denk platform die zijn oorlogsinstrumenten. Social media, radio, tv. Zijn oorlogsinstrumenten. Actie misuma op de platform die zie. De Chazaren. Actie misa de Chazaren, de zogenaamde Jew. Osorio voor een oorlog. Hoe goed zij zijn, wat voor slachtoffers zij zijn en hoe een boebelaas de tegenpartij is. Oké? Bekijk hier in welke Oekraïnse gebieden de Russen oprukken. Oorlogskaart. Oké. Daar heb je dus een map van precies het gebied P-Afiti. Oekraïne. En hieronder heb je de Zwarte Zee, Black Sea, Sea of. Alsof dat je Shiwan Seja die zee ook toe. Oké? Dan heb je Rusland hier. Rusland, ja. Dan je abi Belarus, dat zee, Oekraïne, de ja zo. En hier ergens moet Koerdistan of zoiets zijn. Maar dit is nou oorlogskaart, dus de mataki Chernihiv. De Russen dat bij Kiev, de Russen rukken op Godasee. Mariupol, ja zo oorlogsde. Oké, uluka map chinso. Rusland, Oekraïne, aan deze kant Polen. Polen we halen aan ook toe chinso, bika de Polen na asem familie ligt de Oekraïners. Dat was je dadelijk. Ja, de Polen. En Polen, Oekraïners enzovoort. Hier een filmpje. Koluku apching filmpje disi. Maar let op, nou een software etaki. Dus tekst is omgezet in audio. Dus als je hier geluid etak vreemd, dan nou een computer etaki. Oké, de video heet is 3 minuten lang. History Answers. Where are the Khazars now? Pedesma disi voor een Khazarenrijk. Rijk der Chazaren. Pedesma go. Hier is het hedendaagse Rusland. Hier is Oekraïne. Hier is Bulgarije. Hier is wat we kennen als Polen om en bij. Dit is een koninkrijk voor Rus. De Russen. Oké. En hier heb je dus Kazaria. Dat was luku. Ko luku sanga den Khazaren. Die plotseling verdwijnen. Ja, en ik ga het ook lezen met je.
Khazar was a semi-nomadic ethnic that lives in the north part of the Kaukasus mountains on 6th century. They were one of the Turkic family which established the Kazaria Khaganate in 7th century due to the fall of the Western Gokturk. In the 8th century, many of the Khazars who practiced shamanism finally converted to Judaism. The Khazars have a good relationship with the Byzantine Empire, but having conflicts with the Arabian. Until the 9th century, the Pekineg ethnic invaded the Kazaria Empire. This makes the Khazarians turn weaker. The Kazaria Empire falls when the Kiev and Rus ethnic, under Volodymyr the Great, which is also defeated the Volga Bulgars. After the fall, the Khazar finally disappeared from the history. However, is that really the Khazars disappeared after the fall? There were some theories that may help us to determine where are the Khazars now. Some theories stated that the Khazars were not disappeared. Instead, they're migrating to the west and forming the parts of the core of the Ashkenazi Jews population in Europe. According to an Israeli-born genetist, Aaron L. Hake, he found that the Ashkenazi Jews are the European Jews. They only have 3% similarity compared with ancient ancestors, which connected them with the other ethnics in the Middle East. This means that the DNA of the Ashkenazi Jews can be detected from an ancient Ashkenazi. Some Ashkenazis converted to Judaism before migrating to the Middle East for establishing a Jew country there. According to Aaron, an Asian DNA is also found in an Ashkenazi Jews. So it can be determined that an Asian DNA is actually the Khazar DNA, which converted to Judaism. Therefore, it was said that the Khazar Jews have been absorbed into the Ashkenazi Jews. This means that the Khazars were only disappeared from the history, but not for their people. Some of the Khazars were also assimilated with Turkic and Cumans. There were some figures which possibly the Khazars that have been absorbed into the Ashkenazi Jews, such as Karl Marx, Albert Einstein, Adolf Hitler, Mark Zuckerberg, and many more. Okay. Jube abi dus een koninkrijk voor de Chazaren, in een gebied die we nu het tegenwoordige Oekraïne. Maar je krijgt een ander koninkrijk voor meneer Kiev, Rus, die otron de Russen, die nobel op desmadisi. En als je dit boek of die andere Hoe is Edom Esau leest, dan denk je ook toe zijnde. Wat deden deze mensen? 1. Hun godsdienst was paganisme. Pagan. Echte duivelaanbidders. De Rus nobel obidesmadisi. Vanwege sadisme ben doe. Wat ze deden, hun praktijken, hun cultuur, de hibbi, alles dat de bedoel. Ze hielden niet van elkaar. Zo, baka pisting, door een bepaalde druk, waar heel lange geschiedenis werd, put in wat paar zinnen, een Kazarenrijk verdween van toneel. Ze zijn gewoon verdwenen. Maar ze zijn niet echt verdwenen. Dit is wat identiteit. De migreer go in pisifu Europa. En dat filmpje zegt je ook, desmadisi na de Ashkenazi Jew bika den draai a geschiedenis bedweding voor teki watra identiteit na watra religie. Anders hadden ze een geopolitiek probleem in den ding. Dus dit is watra identiteit. En dat ga je precies in dit boek lezen. Dus we hebben een historisch gegeven voor de Russen. Sinds ting naar de Khazar. Die migreer later go in Europa. En die wisabi no leki de Ashkenaz Jew. Wat ook gezegd wordt ten aanzien van DNA. Ashkenaz Jood. Is maar 3% te linken aan
a DNA voor dit manajna gebied. Zo weet ik, oké, hier was Israël. 3%. 3. Hoeveel? 3 van 100. 3%. We komen straks later op terug. Want we lezen poeren ook uit dat boek die zie. Arthur Koestler, The 13th Tribe, The Khazar Empire and its Heritage. Zie je het? The 13th Tribe, The Khazar Empire and its Heritage. Luka map zo mekisi to drillesi op verschillende manieren. Lukuna maps refi. Over welk gebied we praten. U is het Byzantijnse Rijk, Turku Zee, Byzantium. U Assem gebiedsdeel. Zo er verdwijnt een volk, de Khazaren van het wereldtoneel. En dan plotseling in onze tijd popt een volk op die we vandaag de dag de Joden noemen. Een volk popt weg en een ander popt op. Let's connect the dots. Zo. De inleiding zegt, this book traces the history of the ancient Khazar Empire, a major but almost forgotten power in Eastern Europe. Dit boek probeert te achterhalen de geschiedenis van het Khazarrijk, een groot maar bijna vergeten macht in Oost-Europa. Oost-Europa, oké. Which in the Dark Ages became converted to Judaism. De Khazaren, die bekeer in die zin, die maken een politiek besluit voor teki a Joodse, a Judaïsme, a Joodse geloof. Die dat draai die bi, want dat betekent wat anders. Die maken een politieke besluit vanwege wat geopolitiek gegeven, dat jere, choose where you will stand. If I become Christian, want ze waren paganisten, duivelaanbidders, oude duivelaanbidders. Choose where you'll stand, because a Russische vorst na tembetegi, desmadis a konofu a volk disi de Khazaren. A systeem dis neuroko. Dit werkt niet. Denk van jullie wat jullie doen en hoe jullie aanbidden. Het werkt niet. Dus morgen betreft, ik denk van christendom, heren. Maar if de doet dat, dan hadden ze een probleem met de moslims. Aan de andere kant. Dus ja, laten we niet van stapel lopen. Maar uiteindelijk kwam politiek besluit Mickey net daar in het tussen. Net in het midden. Minetron moslim. Mamnetron ook to christen. Dus no of the two big power. Want Kazaria was de derde grote macht, om het zo te noemen. Dus ik kan geen slachtoffer worden van groep A, groep B, want ik heb geen zijde gekozen. Met een politiek besluit voor Jood. En een Jodendom op connectie naar een moslim, naar een christendom. Ze komen beide uit het Jodendom, het Joodse geloof. Dus wanneer overdwijnt voor het toneel en wat trouwens en opokong en we kar afvolk dis Joden. Maar de Khazaren verdwijnen van het wereldtoneel. Hoe? Oké. Dus het is een historisch gegeven dat de Khazaren het Judaïsme aannamen. Kazaria was finally wiped out by the forces of Genghis Khan. Kazaria werd op een gegeven moment zodanig
een pak slaag gegeven dat ze bijna uitgevaagd werden. Maar die mensen waren er nog. Dus Genghis Khan komt in Europa. En dan onder andere fitnanga de Khazaren. But evidences indicates that the Khazars themselves migrated to Poland. Oké. Wie zijn de Polen? Zijn er die Amerika op de grenzen net na de slavernijperiode voor meer Europeanen, zijn de Amerika ding Polen. En mensen uit de omliggende gebieden. Who are these people? So Kazaria was finally wiped out by the forces of Genghis Khan, but evidence indicates bewijs lasde that the Khazars themselves migrated de Froisi migreer naar Polen and formed the cradle of Western Jewry. Na in Polen de begin vorm sawe karti de a Jodendom van het Westen. Die mensen zijn niet gemigreerd uit Israël 70 na Christus. Nee, hun bloed is maar 3% van het gebied. 3% DNA toch? Johan DNA toch? Hun bloed is maar 3% afvallig die het grootste deel van het moderne Jodendom uitmaakt. De Askenazi Joden, hun DNA is 3% uit het gebied van Israël. 3%. De rest, om en bij, komt uit Azië. You know Azië? De Mongolen, de Chinese soort gebieden dat je? Moxie. 3% is uit het gebied van Israël. 3%. Je wil DNA. Dan is dat ook vergeleken met DNA. Dan gaat die ding. Fukeur mi af mayuna 3%. De Askenaas Jood. 3% uit het gebied. Zo. Zou je lezen maar in een inleiding. Want dit is een inleiding. The Khazars sway extended from the Black Sea to the Caspian, from the Kaukasus to the Wolga. Waar komen de Khazaren vandaan? Waar was hun gebied in der tijd? Van de Zwarte Zee tot de Kaspische Zee, from the Kaukasus tot de Wolga, de rivier Wolga. De Kaukasus, the original Caucasian, the original cave dweller. And they were instrumental in stopping the Muslims' onslaught against Byzantium, Byzantische Rijk, the Eastern Jew of the gigantic pioneer movement that in the West swept across northern Africa and into Spain. Okay. Dan mogen we naar boek op Chinese. Heb geduld, want voor verstaan wat de profetie sani zei, want Christus tegen moteu voor een volk die elkaar desreef jumade no ju met openbaring ji. Vraag naar de dagen van ouds. Go in een historia onderzoeken. Go in een historia onderzoeken voor sabi waarom dit geopenbaard is voor een volk dat toepresie openbaringen 2:9, openbaringen 3:9, waar volk oppekom, poppekom, sorry schreef mina ju, maar de lei dan ju, van de lei, van de kinky historia, hoe hebben ze het gedaan? Hoe overtuig je de hele wereld dat jij het bent en iemand anders? 1, je moet zeker het geloof aannemen. En 2, the originals you have to let disappear. Disappear? Impoorde dat uit haar gezicht voor grond tapu, dat you know epotis refilik de echte ju. Disappear? Mek desma die sigoin slavernij. Kenki de heer identiteit, voor alle dingen,
u voerde ons ook bij de ontruiming, dan unuta wobigita wij zijn de Joden. Oh, één volk popt weg uit de geschiedenis, popt op onder andere identiteit. En de original one, de gewone identiteit, de tegen you na Afrikaner. E ingi, no, de vorige geschiedenis. If you no elezi, you no sabi. Je zal praten als een kip zonder kop en dingen napraten die totaal niet waar zijn. Je no elezi a geschiedenis en historia. Dus je vertelt maar iets. Je moet lezen. Part 1. Rise and Fall of the Khazars. In Kazaria, sheep, honey and juice exist in large quantities. Wie zegt dit? In de tiende eeuw. In het jaar 900 zoveel. Wie heeft dit gezegd? In Kazaria. Weet hij, Abugudis en gewoon historische bronnen. Christelijke bronnen. Russische bronnen. Maar ook toe in moslimbronnen, geschiedkundige geschiedenisbronnen. Ja, met dat historische bronnen. Orubuku geschriften, getuigenissen, verslagen. Daarop is dit werk gebaseerd. De summa takdisi. Na ini Kazaria, sheep, je finis kapu, honing, nanga Joden in overvloed. Joden? Dit werd gezegd door Makadashi of Mukadasi, de Scriptio Imperii, moslim missie. Ja, is in het Latijns. About the time when Charlemagne was crowned Emperor of the West, the eastern confines of Europe between the Kaukasus and the Wolga were ruled by a Jewish state known as the Khazar Empire. De Joodse staat, bekend als het Khazarenrijk. Oh, dus waar rijk bent je, minder Europa, dit is massabielijk van Joodse staat. Maar waren het Joden? Dit boek gaat zeggen, absoluut niet. Suma skriva boek, Arthur Koestler. Ik denk dat het een Caucasian is. Een blanke. Known as the Khazar Empire, at the peak of its power, op het hoogste punt van zijn macht, from the 7th to the 10th centuries AD, van de zevende tot de tiende eeuw na Christus, van 700 tot het jaar 1000, it played a significant part in shaping the destinies of medieval and consequently of modern Europe. A prewan bigedeel na vorming voor donkere middeleeuwen tijd en ook toe aan moderne Europa. The Byzantine Empire, Byzantium, and historian Constantine Porphyrogenitus, die geleefd heeft van 913 tot 959, must have been well aware of this when he recorded in his treatise on court protocol that letters addressed to the Pope in Rome and similarly to the Emperor of the West had a gold seal worth of solidi attached to them. Oké. Nou, niet dit wil ik lezen. Met jumpo in die tweede alinea. Ja. Het is, ik zie geen bladzijde nummer. Oh, bladzijde 1. The country of the Khazars, a people of Turkish stock. De Khazaren zijn een volk dat eigenlijk komt uit Turkije. Bedenk Israël. The country of the Khazars, a people of the Turkish stock, occupied a strategic key position at the vital gateway between the Black Sea and the Caspian Sea. Ze waren centraal in Europa naar de tussen. Oké, waarom is dat van belang?
where the great eastern powers of the period confronted each other. Dus ze waren net in het midden voor een gebied in sang tumakti in een gebied dape en met makandre efiti. Zij waren er midden. De Khazaren waren er midden. Middenin. Oké. It acted as a buffer between Byzantium against invasion by the lusty barbarian tribes of the northern steppes. The Bulgars, the Magyars, the Pechenegs, etc. And later, the Vikings and the Russians. Oh! Koluku amabaka. Ja, je moet het ook zien, hè. We look a map. De Balt, sa detak Balkan, de Slavics, dus massa fus Joegoslavië, Moravia, Bulgarije, Oost-Slaven, dus de Slavische volkeren, Rus. Die otron Rusland. Oké. Ugric tribes, at Altaic tribes, Kemekanites, Oeigoer, Kaganeet, van de Oeigoeren, Karluks, die is na alle de oru ning, de Magyars, de Volga Bulgars, de Moordfins, de Bashkirs, de Burtas, hier had je Kazaria. The Goths, Abkhaz, Alans enzovoorts. Byzantium Empire. Oké? Dus hier had je het Byzantijnse Rijk. En Jayube abi alle de soorten stammen, de Bekardes, maar die is eigenlijk wilde mensen, waaronder de Russen. Ja? Dus wat is zo dat gezegd? Hoe lees die? Mek me lees apis dis, het wel lezen. The country of the Khazars of people are a people of Turkish stock, occupied a strategic key position at a vital gateway between the Black Sea and the Caspian, where the great eastern powers of the period confronted each other. It acted as a buffer tussen de twee groepen die want de twee groepen die van elkaar de soort stam die in afosi. Barbaren eigenlijk toch? De twee groepen die bij Wakakonja en die bij Guadasee Feti, maar dan de bij niet altijd in een gebiedsdeel die. Dus dit was een buffer. Alles my cross my country. Welke volken? The Bulgars, the Magyars, the Pechenegs or something, and later the Vikings, the Finlandsma, Zweedse mensen en zo. And the Russians, de Russen. But equally or even more important, both from the point of view of Byzantine diplomacy and of European history, is the fact that the Khazar armies effectively blocked the Arab avalanche in its most devastating early stages. Het is dankzij de Khazaren dat de Arabieren no dringen door in Europa. Okay. It is the fact that the Khazar army, and thus prevented the Muslim conquest of Eastern Europe. Daarom, a Muslim bribi na gon moro dipi ini a oostelijk deel van Europa gona ini komsi soort kondre de kondre leki Bulgarije daar denk ik zo. Na ja. Dan lees ik een citaat uit een boek. The Khazar country lay across the natural line of advance of the Arab. Within a few years, the death of Muhammad, 632 AD, the armies of the Caliphate, sweeping northward through the wreckage of the two empires and carrying all before them, reached the great mountain barrier of the Kaukasus.
The barrier once passed, the road lay opened to the lands of Eastern Europe. As it was, in the line of the Caucasus, the Arabs and the forces of an organized military power which effectively prevented them from spreading or extending this conquest in these directions. The wars of the Arabs and the Khazars, which lasted more than 100 years, though little known, have thus considerable historical importance. De Khazaren, nanga de Arabieren, fiti 100 jaar lang in een gebied dape, waardoor de moslim no bema dringen doorgo in Oost-Europa. Dankzij de Khazaren. Maar ja, it can scarcely be doubted that but for the existence of the Khazars in the region north of the Caucasus, Byzantium, the bulwark of European civilization in the east, would have found itself outflanked by the Arabs. Okay. Ik ga op pagina 1 nog steeds. Dan moet je lezen apis jaso. Net hier. Net hier ga ik lezen. The Turkish-speaking Karaites, a fundamentalist Jewish sect of the Crimea. Sorry if me jump op change, want het is in Engels toch. If ano ben in Engels, dan ik kan lezen vlot. Maar me want pot change is context na in zo'n gebieden in zijn Rusland befiti etik bepaalde gebieden. Oké? Kolukusam Samsa ina historia. The Turkish-speaking Karaites, a fundamentalist Jewish sect of the Crimea. Is op Rusland betek Krim in, hè? De Krim. Daar woonde vroeger het Turks sprekend volk Karaites. Maar deze mensen waren fundamentalistische Joden. Hoe lees ik ba dat de Khazaren geen de identiteit ko in Judaïsten of in Judaïsme. So, de Krim is eigenlijk een deel van het Khazarenrijk. Oké. The Turkish-speaking Karaites, a fundamentalist Jewish sect of the Crimea, Poland, and elsewhere have affirmed a connection with the Khazars. Alla den Judaso in de Krim, in Polen en in andere gebieden in Europa hebben bevestigd dat ze een connectie hebben met de Chazaren, which is perhaps confirmed by evidence from folklore. Dat bevestigd wordt waarschijnlijk door de folklore en anthropology, door antropologie, as well as language. Schreef hij in Atongo di Etaki, Khazaren. De krosi di de weri, de face di de ori, Khazaren. There seems to be a considerable amount of evidence attesting to the continued presence in Europe of descendants of the Khazars. Bewijs dat de Khazaren no verdwijnen gewoon vloep. Nee, de kenki identiteit. Terwijl de kenki ding identiteit, de voerwa identiteit voor een volk, met desma dat nou het jaren een Afrikaner. Toevallig nog kan de Israëliet toch. Toevallig zijn verschil hemelsbreed nog kan de Israëliet toch. Dus me kon lei tak uno na de Jew, Christus tego no.
Openbaringen 3 vers 9. De lei. Openbaringen 2 vers 9. De lei. Mek un kenki unu identiteit. Puru kasar. Trong jood. Maar de omzorgo dat je want weer verschil. Uno bruin lik ding. Ko. Mek des maar dat las de identiteit. Want uno otek na identiteit dati. How important is in quantitative terms is the presence of the Caucasian sons of Japhet in the tents of Shem? Wat een geladen vraag. Wahibiwang. Hoe belangrijk in kwantitatieve termen is de aanwezigheid van de Kaukasische zoon van Japhet. De Kaukasische zoon van Japhet. Alektukloru zoon van Japhet. Ini atenti fu Shem. Ina identiteit ligt ju. Hoe belangrijk in kwantitatieve termen is de aanwezigheid, tussen aanhalingstekens, of the Caucasian sons of Japhet van de Kaukasische zoon lecticlorozoon voor Japhet. Ini attenti fu Shem, one of the most radical propounders of the hypothesis, concerning the Caesar origins of Jewry, is the professor of medieval Jewish history at Tel Aviv University, A.N. Polyak. His book Kazaria, suma skriva buku Kazaria in Hebreeuws, want het is geen Hebreeuws. Suma skriva buku Kazaria, een professor voor medieval Jewish history, middeleeuwse Joodse geschiedenis, een professor daarin in de Tel Aviv Universiteit. Want je schreef een boek Kazaria. Niet ik. Zijn naam is A.N. Polyak. His book Kazaria in Hebrew was published in 1944 in Tel Aviv. 4 jaar voordat de staat Israël gevestigd werd, de professor die beschreef het boek Kazaria, voor leg je uit zijn geschiedenis van volk Dissi, de Chazaren, die hij zelf is. Laten we kijken wat hij zal aanhalen, wat aanhaling ving. Was published in 1944 in Tel Aviv and a second edition in 1951. In his introduction, he writes that the facts demand. Hij schreef in een inleiding dat de feiten dit eisen. A new approach, een nieuwe benadering, both to the problem of the relations between the Khazar Jewry, dus een nieuwe benadering voor het probleem 1 voor het Khazarse Jodendom and other Jewish community. Soort link there. And to the question of how far we can go in regarding this Khazar Jewry as the nucleus of the large Jewish settlements in Eastern Europe. Oké. Het grootste deel van de mensen in Europa die zich Jood noemen, komen uit de Khazaren regio. Zijn Khazaren. The descendants of this settlement, those who have stayed where they were, those who immigrated to the United States, de Khazaren zijn ook grotendeels verhuisd naar Amerika. Oké? And to the other countries, ook hier in Suriname. And those who went to Israel, ook in Israël.
constitute now the large majority of world Jewry. Deze professor die schreef een boek voor Kazaria, een zogenaamde Jood, die zegt, wel, desma die beta in Kazaria, namoro bigi deel voor desma die dena Jodendom, die dena die. Tak factor dat, want we moeten een nieuwe benadering hebben, waar we tak van des aan de. This was written before the full extent of the Holocaust was known. Dit werd geschreven voordat men de volle scope beeld had van wat er in Duitsland gebeurd was. Zegt men. But that does not alter the fact that the large majority of surviving Jews in the world is of Eastern European and thus perhaps mainly of Khazars. Heb ik het gezegd? Dat de Joden het overgroot deel voor de Kardesref Joden komen in Oost-Europa, Kazaria. Perek mopo? Oost-Europa, niet Israël. If so, this would mean that their ancestors came not from the Jordan. What? If this is so, dat is betekent dat de voorouders nog mopo fu a Jordan. Roll, Jordan, roll. Roll, Jordan, roll. I want to go to heaven when I die, to see roll, Jordan, roll. Den ook mopo fu Jordan, Israël. Nee, dek moppen uit Kazaria. Wie heeft het geschreven? Laat maar kijken. Ina later, dan mopot screenshots share op mijn YouTube, mijn Hebrew Mike Facebook pagina. Ik ga die screenshot zetten. Oké? Ik ga het zetten. Want ik kan daar onduidelijk lezen. Wat wordt gesteld? If so, this would mean that their ancestors came not from the Jordan, but from the Wolga. Van waar? Oekraïne, een gebied daarbij. Ergens Rusland, Oekraïne. From the Wolga, not from Canaan. Niet van Canaan. Niet van Israël. But from the Kaukasus. Van waar? Kaukasus gebergte. Because they are the original Caucasians with man. And believed to be the cradle of the Aryan race. Het Arische geslacht. Aras dati. Blauw-ei. Blond-wiri. Reddy-wiri. Blauw-ei. Ariërs. And that genetically they are more closely related to the Han, Attila, the Han, Oeigoer. De Oeigoeren, golukudeng, nou een soort moxie-moxie, Rusachtig, een Mongoolachtige bevolking. Oeigoeren en Magyar tribes, then to the seed of Abraham, Isaac en Jacob. Ze verschillen zodanig dat ze haast niet komen uit het geslacht van Abraham, Isaac en Jacob. Should this turn out to be the case, then the term anti-Semitism would become void of meaning. If this werkelijk is, zodat hier staan ze dat je antisemitis geen inhoud, want you aan een semiet. Ding, ano semiet, dat fay katak anti-se... Fa. Anyway. So, based on a misapprehension shared by both the killers and their victims, the story of the Khazar Empire, as it slowly emerges from the past, begins to look like the most cruel hoax which history has ever perpetrated. A tori fu a Khazar Rijk, omoro
Kennis ik wa visie. Historia jogolesi. Het gaat lijken op de grootste grap in de hele geschiedenis. Dus het is maar wat tegen me. Ik moet daarna onderzoek gaan doen om te bewijzen als ik Jood ben. Dan lach ik tot in de tiende macht. Ik lach je uit. En mijn vraag gaat zijn, met wat gaan ze het vergelijken? Met wiens bloed gaan ze het vergelijken? Nou, ding. Je hoofd werkt niet goed. Je weet niks. Absoluut niets. Totaal niets. Je bent leeg. Leeg van wat? Kennis. Zo, er zijn mensen die lezen, die zijn er veel. En er zijn mensen die nakwakkelen wat iemand ergens beweert. Er zijn mensen die lezen en onderzoeken. Actie voor de Dnjepr. Deuteronomie 4:32. Actie. Prente jupki in de sandisi. Daniel taki furus ma odu onderzoeken en a kennis over meerder. Actie, go actie. Omoro actie, actie, omoro yo sabi. Maar doe niet als een dummy door een website te bezoeken van mensen die eenmaal gaan beweren dat zij het zijn. Dummy. En dan ook nog komen vragen naar DNA-onderzoek. Mim Godwin. Mi. Ik moet het gaan doen. Serieus. Dat ko lukuna sa genetisch bewijslast o tegunu. We teki historisch. En we teki zo genetische bewijslast. Want ik ga niet lang doorgaan. Nog op boel lang. Want dit boek is echt fijne letters. En lezing. Ik ben op pagina 2. Met jompen gewoon. Until the 9th century, jaar 900, the keizars had no rivals to their supremacy in the regions north of the Black Sea and the adjoining steppe and forest regions of the Dnjepr. The keizars were the supreme masters of the southern half of Eastern Europe for a century and a half and presented a mighty bulwark, blocking the Ural-Caspian gateway from Asia into Europe. During this whole period, they hold back the onslaught of the nomadic tribes from the east, onder andere die Russen. Taking a bird's-eye view of the history of the great nomadic empires of the East, the Khazar kingdom occupies an intermediary position in time, size, and degree of civilization between the Han and Afar empires, which preceded, and the Mongol empire that succeeded it. Oké, ik wil nog 1 of 2 stukjes lezen dat we gaan naar DNA, Tori. Uno go ina tongo sa desma itaki. Oké, even. The 13th tribe. Nou, hele interessante dingen. Atralisi wo go want to trasan ere. Wo go want to trasan. Oh, meteen goede. Ik blader gewoon eens zoeken aan principe mim. Puro asan sambewani. Conversion. Oké, wat ik conversion even.
Een bekering, in die zin aannemen van die identiteit. The religion of the Hebrews, write Bury, had exercised a profound influence on the creed of Islam and had been a basis for Christianity. It had once scattered proselytes, but the conversion of the Khazars to the undiluted religion of Most High is unique in history. Het is uniek in de geschiedenis dat we volk teki a Joodse Judaïsme aan. Ja? What was the motivation of this unique event? Ik ben in hoofdstuk 2 van dat boekje, Conversion. Dat is, ja, boekje is na pagina, al zodanig. Hoofdstuk 2, the 13th tribe conversion. What was the motivation of this unique event? It is not easy to get under the skin of a Khazar prince, covered as it was by a coat of mail. But ja, if a internet begwe, dan zijn we terug. What was the motivation of this unique event? Hoe adrai teki a Judaïsme door de Khazaren. It was not easy to get under the skin of the Khazar prince, covered as it was by a coat of mail. But if we reason in terms of power politics, which obeys essentially the same rule throughout the ages, a fairly plausible analogy offers itself. At the beginning of the 8th century, zijn de desmadistica Judaïsme. Aan het begin van de 8e eeuw, jaren 800, grondtapu bede eigenlijk gepolariseerd, een gebiedsdeel dape, in 2 supermachten, die dus vertegenwoordigden het christendom, en de andere kant was islam. Hun ideologische doctrines were welded to power politics pursued by the classical methods of propaganda. Hun ideologische doctrines be verwikkel in alasan de bedu. En van de becharde schreef. En in propaganda. Alasan de bedu. De bribi be de insan de bedu. Dus na in propaganda, in het onderwerpen van volkeren en militaire veroveringen. De betja, den bribi, go in de sandati. Okay? The Khazar Empire represented the third force. Het Kazarenrijk was de derde macht in Atendati, which had proved equal to either of them. Dus ze waren net zo sterk als beide. Een moslimrijk en een christendom. Oké? Dan had je de Khazaren. Net zo machtig als de 2 anderen. Their ideological doctrines... Nee, pimde. The Khazar Empire represented a third force, which had proved equal to either of them both as an adversary, dus zowel als een tegenstander, als ook als een bondgenoot, waren gelijkelijk machtig. But it could only maintain its independence by accepting neither Christianity nor Islam. Het kon alleen onafhankelijk blijven, het Kazarenrijk, door nog het christendom aan te nemen, want ze waren paganisten, nog het moslimgeloof. Wat if je kiest A of je kiest B, abot je oorlog met die andere. Oké? Dus zij zaten daartussen. Ja, Byzantium, Byzantijnse Rijk aan de ene kant, en in het oosten had je dan de Arabier die bij kon. Of het kan andersom zijn. En hou me het echt goed. But it could only maintain its independence by accepting neither Christianity nor Islam, for either choice would have automatically subordinated it to the
authority of the Roman Emperor of the Caliphate of Baghdad. Door één aan te nemen, zou je dus je moeten onderwerpen aan of het kalifaat van de kalif van Baghdad, of je zou je moeten onderwerpen aan de Romeinse keizer. Taiwan. Nee, ik neem niks. Ik neem niet die en niet dit. Oké, dat wat wel. There had been no lack of efforts by either court to convert the Caesars to Christianity of Islam, but all they resulted in was the exchange of diplomatic courtesies, dynastic intermarriages, and shifting military alliances based on mutual self-interest. Oké, dat doen we aflezen. Een citaat. There can be no question that the ruler was actuated by political motives in adopting Judaism. Dus waarvoor koos men toen het Judaïsme? De Chazaren, die kiezen voor het Judaïsme. To embrace Mohammedanism would have made him the spiritual dependent of the caliphs. If Abeteki a Mohammedaanse zijde, dan was zijn hoofd, geestelijk hoofd, een kalifaat. Een moslim kalifaat. Who attempted to press their faith on the Caesars. And in Christianity lay the danger of his becoming an ecclesiastical vessel of the Roman Empire. If u abeteki zeide na de Romeinen, dan zou hij dus zich moeten onderwerpen als een vassal, een voetelboy van het christendom. En dat wilden ze ook niet. Want hij bo oorlog na nga ding moslim en juda mindri. Wat deden ze? Judaism was a reputable religion. Het Judaïsme was een toonaangevende religie. Reputabel. With sacred books, die bij op heilige boeken, die zowel christen nanga Mohammedan bij respecteer. It elevated him above the heathen barbarians door het Judaïsme aan te nemen. A verheffen de Chazaren boven de andere heidenen, de barbaren, and secured him against the interference of caliph or emperor. Zorgu door dit te doen dat hij geen bemoeienis had van de kalifaat of het kalifaat, nog een Romeinse keizerrijk. Ja, ze lieten hem met rust bij wijze van spreken. But he did not adopt, along with circumcision, the intolerance of a Jewish cult. He allowed the mass of his people to abide in their heathendom and worship their idols. Dus de Chazaren, een leidervoeding die de meka keus voor adopteren Judaïsme aan het draailibi. Nee, ze lieten hun mensen toe die in het paganisme waren, in het heidendom, dat ze hun afgoden mochten blijven aanbidden. Kari schreef ju gewoon. Nee, zijn de meeste van de niks te maken aan de Bijbel, maar wel met de Talmud. Daarvoor eindigt hij naar een historische kijk naar Ini Atori. Hoe ik bij zijn geschiedenis. Als je meer wil weten, moet je dat boek pakken en lezen. Maar go naar go ini Wogo ini DNA sani.
Tarapapapam. Even hoor, patiëntie. Dat heb ik niet. Ja. Hoofdstuk 7. Race en mythe. Geslacht, ras en mythe. Ano lemo legi, na lees me lesi, omore lesi, omoro je sabi. Ras en mythe. En dit wordt absoluut het laatste wat ik lees. The Jew of our time fall into two main divisions, Sephardim and Ashkenazim. The Sephardim are descendants of the Jews who since antiquity had lived in Spain, zeggen ze in Hebrew Serafat, until they were expelled at the end of the 15th century. En ga je verder lezen, dan zal je zien waar de Sephardim naartoe verbannen werden. Afrika. Niet naar Europa. Afrika en later slavernij. Dus, noem ik de Kori. They were expelled at the end of the 15th century, 15e eeuw, nou wanneer? 1400 toch? Slavernij begin ik dat je. 15th century and settled in the countries bordering on the Mediterranean, the Balkans, and and to a lesser extent in Western Europe. Disi, nou ang kuguru gisa yung dok, want they leja. They spoke a Spanish-Hebrew dialect, Ladino, and preserved their own traditions and religious rites. In the 1960s, the number of Sephardim was estimated at 500,000. In 1960 waren er om en bij 500.000 Sephardim Joden. The Ashkenazim at the same period numbered about 11 million, thus in common parlance, Jews is practically synonymous with Ashkenazi Jew. But the term is misleading, for the Hebrew word Ashkenaz was in medieval rabbinical literature applied to Germany, thus contributing to the legend that the modern Jewry originated on the Rhine. There is, however, no term to refer to the non-Sephardic majority of contemporary Jews. Okay. Damo Jompo. Mojompo go ini wasan di UNESCO etaki. Wie? UNESCO. Wie? UNESCO. Isap UNESCO to? UNESCO otak wasan ja. However, before attempting to tackle the apparent contradiction, it will be useful to look at a few samples of the data on which the anthropologist's denial of a Jewish race is based. To start with, here is a quotation from the excellent series of booklets on the race question in modern science, published by UNESCO. The author, Professor Juan Comas, draws the following conclusion from the statistical material. Oké. Er werd onderzoek gedaan naar de Joden. En toen
vond men iets raar. Wat was zo raar? 3% van hun DNA is te traceren naar apres dat in Afrika, sadekar Israël. 3%. Dat niet alleen. De kala de sma die ekar de srefi ju Ashkenaz of Sephardim blijkt dat hun DNA zoveel van elkaar verschilt dat het geen één ras van mensen kan zijn. Dus dat je kiest discussies. Nee, Joden zijn. Nee, is gewoon iets wat verzonnen is. Want als je onderzoekt de DNA, dan nee. Weet je dat? Des moxie. Anokang. Want wat volk, na wang, rode lijn, voor DNA daarbij. Maar als je ergens begint om te zeggen, hun zijn het, dat na een maatstaf, ja, dat je twijfelt toch van, want dat if we go markie een maatstaf, DNA, dat is maar een verschil van DNA, zo verschrikkelijk met elkaar. Dus dan, zeker heersen voor Joodse volk, nog aan dit toe. Yoshi? Dus wat zegt UNESCO? Thus, despite the view usually held, the Jewish people is racially heterogeneous. Is wat? Heterogeneous. Ik ben geen professor, dus dan moet zoeken naar heterogeneous. Heterogeneous is heterogeen, toch? Heterogeen, toch? Heterogeneous is heterogeen. Dus UNESCO taki, a Joodse volk aan een taki. UNESCO weet taki. VN toch? VN. Desma die ababe hier over cultureel erfgoed toch? UNESCO toch? Wat zegt UNESCO? Het Joodse volk, de Sephardim, dan de Ashkenaz. Laat me het voor je lezen, want minam lee. Thus, despite the view usually held, dus in weerwil van wat men meestal zegt en denkt, UNESCO etaki, the Jewish people is racially heterogeneous. Heterogeen. Wat is heterogeen? Je kan een DNA-discussie dan tapu. Kijk je gezicht. Heterogeen is ongelijksoortig. Wat? Heterogeen is ongelijksoortig van verschillende herkomst. Wat? Van verschillende herkomst. Wat? Dat verschillende pa. Van verschillende herkomst. Het tegenovergestelde van heterogeen is homogeen. De abwa panoma. Het tegenovergestelde van heterogeen is homogeen. In de scheikunde is de betekenis van heterogeen evenwicht. Het evenwicht in systemen die het mechanisme middelen die met mechanische middelen te scheiden zijn. Een voorbeeld is een vaste stof en of een vloeibare stof. Kijk je gezicht met DNA-onderzoek. Mim gomarki no. Mim doe DNA-onderzoek no. Dit doe na de echte Joden giyu. Het is niet eenvoudig. Dat verschillende DNA daarbij. Ze zijn leugenaars. Christus baron. Heterogeen definities. Heterogeen, bijvoeglijk naamwoord, uitspraak, samengesteld uit elementen die verschillend van soort of afkomst. Voorbeelden: heterogene samenstelling van de bevolking. Heterogeen. Gemengd. Meerslachtig. Niet homogeen. Niet één ras dus. Niet één DNA. Ongelijkslachtig.
ongelijksoortig, samengesteld van verschillende afkomst. Kijk je gezicht met DNA-onderzoek. UNESCO zegt: The Jewish people is racially heterogeneous. Its constant migration and its relations na leda door put in je idee, omdat ze veel gereisd hebben. Je uitspraak. Je post voeding maar ons ja. Dat bijna 100% Afrikaan. Applaus. De DNA homogeen. Is niet heterogeen. Wie DNA heterogeen, homogeen. Die de zogenaamde Jews in Sayabribi heterogeen. They don't match each other. They don't match each other. They have a problem. Dat no do lego no, Christus tego no afvolg die se letak. Code kufa do le via UNESCO. Its constant migrations and its relations, voluntary or otherwise, with the widest variety of nations and peoples, have brought about such a degree of crossbreeding that the so-called people of Israel can produce examples of traits typical of every people. Lies. The devil is lying. The devil is lying. For proof, it will suffice to compare the heavily built Rotterdam Jew with the co-religionist say in Salonika. Do kangawale zijn de awan Jew fu awan volk dat say, anders de awan dat say. Anders de verschil fu awan dat trasi. Anders they're liars. Ze liegen. Dan heb ik dit hier voor me, toch? Kijk je met je DNA-gezicht. Met je DNA-gezicht, ai. Met je DNA-gezicht. Pemo leesje. Voor je heer DNA-gezicht. This diversity, it should be noted, is most pronounced between Sephardi and Ashkenaz Jews. Je hebt Sephardische Joden en Ashkenaz Joden. Die komen overeen. Maar hun zijn Joden. Ze zijn uit één stam, no? Ze zijn uit één aartsvader, no? Lie. By and large, the Sephardim are één lang woord, long-headed. De Ashkenazim, moeilijk wetenschappelijk woord, broad-headed. Awang schedel lange, atrawang schedel bradi. Afvallig die sinawang mengalmus fu Jafet, Shem, Afrikaan, alles samen. Kutsha Sera saw in his difference a further proof of the separate racial origin of Khazar Ashkenazi and Semitic Sephardic Jews. En tot slot. Dat wordt ik abrudo. With regard to blood type, Jewish groups show considerable differences among themselves. Bloedtype nu. De nawa broedo. De broede verschil. They show considerable differences among themselves as the marked similarities to the genital environment. The Hirschfeld biochemical index. A plus AB. Nou een groep op A plus AB. Nou een groep op B plus AB. Zijn eenvoudig, ne? Zijn de echte Joden. Can be used to most conveniently to express this. Okay.
zijn dus niet hetzelfde. Ze zijn niet één volk. Ze zijn Askenazi. Ze zijn Khazaren. Enzovoort. En toch mee vinden een laatste precies allemaal lezen. Het is saai vandaag, hè, maar sorry was aan dadelijk. Beginning with biblical evidences and traditions, it appears that even in the beginning of the formation of the tribe of Israel, they were already composed of various racial elements. Okay. Applaus voor jullie. We find in Asia Minor, Syria and Palestine at that time many races. The Amorites who were blondes, Dialofische, dat schedel, lange schedel. The Hittites, a dark complexion race, probably of Mongoloid type. The Kushites, a Negroid race, and many others. With all these, the ancient Hebrews intermarried, as can be seen in many passages in the Bible. They want to lie to you, sa Christus tego, no? They want to... Ja, dit zijn gegevens die er genomen worden uit de Bijbel. Voor tegen zijn de wan in attentie en verschil of makandra. En zijn de, maar want dat stukje kon ik even niet vinden. 3% van hun DNA is terug te tracen naar Israël. 3%. Dat over zijn legio, baka UN schreef deze mensen zijn niet één volk. Dat voor zijn lee. Sang Christus bewaarsko. Openbaringen 3 vers 9. Zie, ik geef sommigen uit de synagoge des Satans van hen die zeggen dat ze Joden zijn en het niet zijn. Ze liegen. Ze liegen. Zie, ik zal maken dat zij zullen komen en zich nederwerpen voor uw voeten. Wist u, a ekte Israël. Nou, if a ekte Israël biologisch bij moxie zo vaarlijk dat na dens maar dat penno, maar zoekt de reden zijn de broedu ne kon overeen en zijn de gezichtsuitdrukkingen en lichaamsbouw en verschil zo vaarlijk voor elkaar. Dus zoek wat reden toch? If werkelijk de bij moxangen alle de soorten smasa dokari, dat zijn de bepaalde volk ook aan begiding. If den schreef je moxie naar de volk dat die. Zijn de volk die ze de heden ook kon, naar zijn de taki de moxie. Voetak nee, gado belop you. Maar you na den toch. You ano, you moro toch, je moxie, you schreef taki moxie aan alle de heden volk. Zijn de heden ook kon, voetak gado belop you. It doesn't make any sense. Christus taki, maar liegen. Zie, ik zal maken dat ze zullen komen en zich nederwerpen voor uw voeten en erkennen dat ik u heb lief gehad. Nu moet je gaan onderzoeken. Een bloedtype. Voor een bepaalde volk eens aan kondre. Yoshi taka bepaalde volk abi meestal een bloedgroep O. Een bepaalde groep smaere. Meestal een bloedgroep naar O. En dan moet je het verder gaan onderzoeken. Maar laten we teruggaan naar onze map. Want op een begin nangasandisi. We zijn daarmee begonnen. Dus dan Jube Abi Kazaria ja. En op een gegeven moment a tribe disi Rus befiti de nobel lobby des madisi de Khazar die noda de Ju. Dus de Russen nobel lobby des madi draait teki a judaïsme de Ju de Khazar. Ze waren vijanden. Disi na Oekraïne inating, disi
na Kazaria in a historia. En daarachter had je het volk, de Russen. De tunasi is no bekoti. Wij gaan even terug in de tijd. Hoe schrijf je het? Ja, oké, het is hier. Bolshevik Revolution. On November 6th and 7th, 1917, or October 24th and 25th on the Julian calendar, which is why the event is often referred to as the October Revolution, leftist revolutionaries led by Bolshevik party leader Vladimir Lenin launched a nearly bloodless coup d'etat against the Duma's provisional government. Maar laten we even terug. Laten we even verder gaan. Even verder. Dit is een stap verder. In 1917. Ja? Dit is even een stap verder. Maar we doen... The Russian Revolution was a period of political and social revolution that took place in the former Russian Empire, which began during the First World War, 1917. This period saw Russia abolish its monarchy. In deze periode, je ziet dat een keizerrijk voor Rusland. De schakelen uit. Wie? De tegi is net, de Bolsjewieken. De net tegi, sumana desma die schreefie. Dat hebben ze je niet gezegd. De tegi, het is een Russische revolutie. Na in Rusland schreefie. Het waren Russen ontevreden. Dat de Kira heer familie, Duka heer koninkrijk voor Rusland op. Maar de not tegi, maar wie zat erachter? Wie heeft het gefinancierd? Sumakanga ideologie voor communisme en zo. Dat is nou tegen. Nee, je moet zelf gaan graven in de geschiedenis van Kosap Takwakti. Het waren Joden. Alle de communisten waren Joden. Dat is nou tegen. Een financiering voor Kiri Aher Russische keizerlijke familie. Aheri familie. Waren Joden. Dat is nou tegen. Dus in een periode die Yoshitaki een monarchie voor Rusland wordt opgedoekt en dat de adopteren een socialistische vorm voor overheid following two successive revolutions and bloody civil war. Alle oorlogsayushi voeren de Khazaren. Hun zitten erachter. Je moet gaan naar historia. Deze twee volken hielden niet van elkaar. Nee. Nee. De Red Army, na? The Red Army. Okay. The role of the Jews in the Russian revolutionary movement. Okay, dit is een boek. The story of the Jews in the Russian revolutionary movement really only begins in the 1870s. Indeed, the Russian movement as a whole only began to take shape during this decade. So far as the Jews were concerned, the reasons were plain.
Revolutionary movements are created by intellectuals, and until there existed a Jewish intelligentsia sufficiently assimilated through knowledge of Russian language and conditions, there could be little questions on the participation of Jews alongside Russians in the work of revolutions. Ja, onafhankelijk. Maar ja, dat had ik niet klaargelegd. The Jews and the Russian Revolution. 100 years on. International conferences. The Times of Israel. 100 years on. International conferences. No thanks. On Jewish role in Russian Revolution. The Jews in Stalin's secret police and were to lay blame for pogroms that killed thousands. Ja, maar waarom kan ik niet naar links? Even hoor. The Jews in Stalin's secret police and were to lay blame for pogroms that killed thousands are among topics up for discussion in academies from New York to Ukraine. Tadam babam. It is now 100 years since the revolution that brought down the Russian Tsar Nicholas II. For Jews, the fall of Tsarist Russia meant a new relative freedom. Wat betekende het? Vrijheid. Voor wie? Deze mensen. The end to the Pale Settlement, which had prevented Jews from living in big cities. In a begin, dim draaien video voor a TikTok video voor Abrada take you aan het eind. In Rusland, a communist a racisme ben de tegending smadisi, de Jews. En er is ook een reden ervoor. Een reden ben de heidense sani praktijken voor de smadisi. Want ze hebben niks van de Bijbel. Ze zijn een paganisme die aanbegi die dibri. Ja, ga lezen. Ga lezen sa bepsanga smaptien van smaptien bij verdwijn. Nek van je in Amerika om een smaptien en verdwijn. Ga lezen. Zo racisme voor de Russen bij de tegen de judici. Ze mochten niet komen waar de Russen woonden. Dus maar die bemtana in de gebiedsdelen in den Tampé. Maar dat wilden ze niet, deze mensen. Nee. Oh. Laten we daarmee afsluiten. Which had prevented Jews from living in big cities and the abolition of all other anti-Semitic laws, such as quotas for Jewish children in primary schools and discriminatory military service requirements. Soviet Russia also became the first country in the world to declare anti-Semitism a criminal offense. But as communism took root, it ignited a civil war that resulted in the death of tens of thousands of Jews during the... Okay, dat deed taki. Okay. Daar komt Google wel laatste Sunny. Taram param baram baram baram. Bam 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 bam. Jewish Bolshevism, also Judeo-Bolshevism,
is een anti-communist en anti... Oké, nee, dit heb ik nodig. Oké, dat min of meer zo snel. Ik moet het een andere keer klaarleggen. Ik moet het een andere keer klaarleggen. Kort gezegd, de Khazaren, die teki a judaïsme, godoro in a historia liki den ju, en in a sempisten dati, a true ju, gue in slavernij. Zo, de Safardische en de Askenazi Joden, die totaal geen link hebben. Oh, me vergeet, a code dat hier. Er is een code hier. Dat ze geen enkele link hebben met het land Israël. Een volk Disi is een Europees volk. Is een gehaat volk in Europa. Onder andere de Russen, Nobelobidesma Disi. De Russen zorgden ervoor dat, of althans, de Russen bewan niet dat desmadis mopogwe uit de kondre, omdat ze des duivels waren. En uiteindelijk, de Semsmadisi zetten het de Russen betaald door een revolutie op touw te zetten. Die revolutie kon, een burgeroorlog, de zorgt dat de kira heerser naar je familie, om verwerpen van een politieke macht. Later, een Khazaren rijk die zich, verdween, woep, en pop op als de Jood. Plop. Maar de Russen zijn niet vergeten wie je bent. De Russen zijn niet vergeten waar Kazaria lag. Het was het land naast ons. En een deel van ons. De Russen zijn dat niet vergeten. Nog de Khazaren. Die zijn ook niet vergeten wie de Russen zijn. De toevallig is nog op Makandra. Dus wat nu gebeurt daar in het Khazarisch gebiedsdeel in Rusland is een historische oorlog hoor. Is een historisch gevecht. En een historisch gevecht is hij. Ook is wat voetu. En een voetu die zo dit agi. Wat openlijke feit ook kon. Of at de openlijk of in het geheim. Maar wat feit of feit. Ik heb dat stukje gevonden. Maar ik ga het nu niet lezen. Ik vind het pissie. Samen wel lezen. Maar ik zal screenshot zetten. Dat ik kan lezen even iets revi. Voor ADNA. Dus dat fit daarbij is iets van het verleden. En als je zou kiezen naar een nucleaire macht die Israël, die net tak niks no, wat die nou aan met grondtapu sabita, wij zijn de Khazaren en de Russen naar onze vijand. En we willen dat gebied hebben. Want hier staat de kotekina eigenlijk Israël grond. Maar uno kan tegen grondtapu openlijk dat uno na de Khazaren ja naf uno kan tegen want eigenlijk Israël naf uno toch. Want uno na de Jood, uno kan claim toegebieden toch. Of je bent Jood, of je bent Khazar, wat ben je? Maar wat vet je, want ons shitak ja lai oli na gas. Nanga dat hij dan was stop. Maar onderzoek historia, lees na Bijbelboeken, sabi sumana you, taptak de furi identiteit. En nou afvallig disi egodore na je identiteit en de wickedness in agrontapu. Maar ik wil beëindigen met een psalm. We eindigen met een psalm disi.
Psalm 112. De zegen voor de rechtvaardige. Halleluja. Welzalig de man die de Heere vreest, die van harte lust heeft in zijn geboden. Zijn nakroost zal machtig zijn op aarde. Het geslacht der oprechten zal gezegend worden. Overvloed en rijkdom zijn in zijn huis. Zijn gerechtigheid houdt voor immer stand. Voor de oprechte gaat het licht in de duisternis op, genadig en barmhartig en rechtvaardig. Voorspoedig is de man die zich ontfermt en uitleent, die zijn zaken recht behartigt. Want hij zal nimmer wankelen, tot in eeuwige gedachte zal de rechtvaardige zijn. En dan gaat hij met dat koefti de. Het lees ik aan de oppo a citaat voor a DNA. Voor de Kazaria, de kaart schrijft Ju. We zullen zien wat officieel onderzoek zegt over hun DNA. Maar dan gaat hij met tapu, te wat lezen, blessings, met tapu na wat mooi zien. En een mooi zien, na zien die me misvoedraai met draaien trouwens aan het begin. Maar laat me deze dan gebruiken. Membia they know yo musabi taki mole santa sigi si day you sadu ala you oko di you abi fudu yeah no madufu sebi day tati na saba day asaba day fu itata ni mekabi na tapa day day they amudu na one sani di usabi na wa woko no amudu no. You anga you he also let's take a day. Because it's easy day you gotta make a hey man. Go on tapu anga se ala sandi jaini. Ala dem fisi, dem meti, dem fotu. De fepe, dem makizita. Ne halos to tapa saving day. Ne make a say gang, ne apojensa. Saba, ole santa futego. Saba day, ole santa futego. Dame o me que you na de pesi. Me poti a wa pesi. Yele si peka day. Ya do you egi woko na mi santa day. My angi fa day do for you sa holen. A santa day for God na wa heavy day. Yeah. Sunday for you do you egi woko sai be gwenti do. Angi for me sani sai be gwenti do. No, ya mutaki yo me la usani sai be gwenti taki tu. Tapa de ide. Dame o meke you fende sai be angi fu. Me o meke you do na de pesi. Me poti futu a hei ngong. Oh, volimi de santa. Me o meke you nyang tu. Wan pisi fa gudu fu Jacob. Oh, mi wani yo ya komandeli so. For you something ya libi di sababi. Ole santa futego. Ole santa. Ole santa futego. Ole santa. Ole santa futego. Ole santa. Tano me que you aka na de pesi. Me que you aka. Me poti on he pesi. Me que you aka na de pesi. Me que you aka. Me poti on he pesi. Me que you aka na de pesi.